Veeraad uit Hurregriep. Wij zitten nou, officieel in de maarteltijd. Sinds een jaar of jou zitten we altijd in Waterswaard met z'n allen, een stuk of 10 man. Hoe laat ben je me goed voor de mooi, jongens? Standaard 4 woorden, hè? Dat is dus traditie, altijd 4 woorden. Meest kunt bij knallen, dat is het mooist. Nou rijdt het van de mooi, maar win je meer om 4 woorden, hè? Wij winnen hier om 4 woorden al. We gaan 3 jou knallen die en toen gaan we eerst maar even onder de tent koelen. Maar het hebben we droog, dus we kunnen heel dag los. En wat is de bedoeling? Dat? Hoe lang wil je hem eigenlijk terug in? Nou, meestal tot een uur of 4 of 5 en dan komen er een paar biertjes bij. Even om het vuur heen. En dat is de Dyson beetje wel. Nou nee, maar je dan gezellig afsluiten. Ja, dan even afsluiten met je dan even het hier doet luiden en de jongens zijn naar de tent. Dan zoek je dat prachtige mooie vikingskip staan. Maakt je hem daar elke keer gebruik van? Nou ja, altijd er steeds maakt er gebruik van. Ik heb een mooie tent omheen bouwen. Meesten kennen mooi staan, dus voor u is ideaal. Waarom niet wel netjes op? Maar daar zet ik net doorheen. Nou jongens, dankjewel. Ik zou zeggen, jou nog even een salvootje, dan kunnen we even genieten.